Zo ziet het Evaluon er nu uit. En zo komt het er in de toekomst uit te zien. Tenminste, als het aan eigenaren Lee Fole en Mark Rijs ligt. De vastgoedontwikkelaars willen 2 hoge torens bouwen bij het Evaluon. Met een hotel, werkruimte en studentenhuisvesting. Ook moet de Tilburgse weg deels dicht voor extra groen. Het moet het gebied levendiger maken. Maar de gemeenteraad heeft twijfels. De plannen zijn erg vaag op het moment. Er is veel te veel onduidelijkheid. We weten niet wat voor huisvesting dat er gaat komen, wat precies de plannen zijn, wat de financiële onderbouwing is, hoe het met mobiliteitsplan zit. Ja, en als we dan een toekomst gaan schetsen zonder de auto, dan zijn we aan het luchtfietsen. Want ja, die auto gaat ergens naartoe. En als hij dan niet via de Tilburgse weg gaat, dan gaat hij via de wijken naar de snelweg. En dan hebben alle wijken er overlast van. De plannen voor de bouw van de woonruimte, daar zijn we geen voorstander van. Want het leidt erop dat er helemaal geen betaalbare woningen worden toegevoegd. Het worden allemaal short stay en extended stay. En dat betekent eigenlijk hele hoge huren voor mensen die eigenlijk niet in de stad willen wonen. Ook buiten de muren van het stadhuis zijn er zorgen over de bouwplannen. Buurtbewoners zijn kritisch. Ik vind er helemaal niks aan. Een heel die plan niet, want dat is gewoon onzin. Want dan verdwijnt daar het zicht van de Evaluon zelf ook. Want zo is het eenmaal. Wordt in kaart gezet van we zetten de torens neer. Niemand die weet dat er een Evaluon staat. Het park mag open, maar geen torens erbij. Absoluut niet. Nee, want dat begint met 1 toren en het begint met 2. En dan gaat het steeds automatisch, kun je zien, dat het automatisch toch weer helemaal volgebouwd wordt. En als je ziet hoe het Evaluon hierbij staat, dan moet je geen gebouwen erbij krijgen die de aandacht van het Evaluon afleiden. En dat is best moeilijk, want het zijn hoge gebouwen. Dus die gebouwen moeten eigenlijk zo rustig mogelijk zijn. Bij de buurt overheerst het gevoel dat de komst van de 2 torens ten koste zou gaan van het uitzicht op het Evaluon. Maar die angst is volgens de ontwikkelaars niet nodig. Daar is heel goed naar gekeken. Bij het maken van de nieuwe plannen, met de nieuwe volumes die toegevoegd gaan worden, is ook goed gekeken dat die niet de zichtlijnen beperken. Dus die zichtlijnen blijven overeind. En ik denk dat we het Evaluon allemaal kunnen zien zoals we het graag willen zien. Het Evaluon is sinds kort weer voor publiek toegankelijk met een expositie. De organisatie achter die tentoonstelling is blij dat er ambitieuze plannen liggen voor het gebied. Hier staat nu een fantastisch ruimteschip waar iets te doen is. Ja, en daaromheen nog niks. Ik kan naar de hoek van het park lopen en loop ik weer terug, want er is niks. Dus ik ben wel heel verheugd dat we nu na een aantal pogingen een perspectief hebben om hier een programma te gaan ontwikkelen in de komende jaren. Dat deze plek optilt. Volgende week praat de Eindhovense politiek verder over de plannen.